Dan nodig ik graag spoken word artist Sarah van Gennep uit. I would now like to invite spoken word artist Sarah van Gennep to address you. Gently, gently, row, row, row your boat gently down the stream. Met zijn voeten in de blubber duwt hij het rubber van een boot. Kijk, een vloot van mannen, jongens, far away from home. En hij? Hij denkt aan thuis. Aan zijn broertje, dat hij op een kalf liet rijden. En aan de meiden van de kerk om de hoek. Aan het boek dat hij van zijn vader kreeg. Als je heel goed ruikt, ruik je zijn aftershave. Hij denkt aan later. Aan de baan die hij zal hebben. Aan het meisje dat zijn vrouw zal worden. Aan de kinderen die ze samen... Hij denkt aan het leven en hoe dat hem vandaag op die oever heeft gekregen. Row, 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 gently, gently. Aan een keukentafel in Amerika leest een moeder een brief. Ze leest een brief terwijl haar dochters spelen in de tuin. Ze leest een brief terwijl de kat achter op het aanrecht een stuk van het kip eet van het avondeten. Maar zij ziet het niet. Zij ziet alleen die paar woorden op papier. Voor kerst ben ik weer thuis. I will be home for Christmas, ma. En ma, als het niet te veel moeite is, maak je dan je pumpkin pie? Row, row, row your boat gently, gently. Voor een spiegel in Engeland staat een jonge vrouw. Ze draait, ze danst, ze lacht. Ze wacht tot ze het zeggen mag. Ze is verliefd. She fell in love with an American. Zij op hem en hij op haar. Hij heeft het zelf gezegd. Dit is echt. Vlinders ontpoppen en schoppen in haar buik. Sometimes, love is a bit like war. It's very easy to begin, but very difficult to stop. Ook in tijden van oorlog is er liefde. Grenzeloze liefde. En na de oorlog komt hij haar halen. Hij heeft het zelf gezegd. Dit is echt. Row, row, row your boat gently, gently. Met zijn voeten staat hij in de blubber en hij duwt het rubber van een boot. Dieper en dieper, verder en verder. Het water klotst zijn laarzen in. Nog even en het staat tot aan zijn kin. Kletsnat werpt hij zich aan boord, grijpt een koord en kijk uit, kijk uit. Kijk uit voor de mannen op de brug, dek je rug. Kijk uit voor de mannen aan de overkant, kijk uit voor de mannen van het land. Kijk uit voor het water, denk aan later, kijk uit. Kijk uit, kijk uit en peddel. Peddel met je handen, peddel met je wapen, peddel. Kijk uit voor de gaten in de boot. Stop ze met een handschoen of je laars. Kijk uit en peddel, peddel, kijk uit en hoos. Hoos het water uit je boot, hoos met je helm. Nee, niet met je helm hou je op. Stop, stop, kijk uit, peddel, hoos, hoos, peddel, stop, kijk uit, peddel, hoos, kijk uit, peddel, hoos en schiet. En vergeet niet te blijven ademhalen. Don't forget to breathe.
Soms valt er iemand achterover. Soms valt er iemand over een ander heen. Soms ontstaat er een handgemeen tussen wie waar zitten wil. Soms klinkt er een gil. Soms bereikt iemand de overkant. Stapt aan land, stuurt de boot weer terug. Baant zichzelf een weg richting brug. En hij? En hij? What about him? Ergens, tussen hier en daar en hier, doet hij zijn ogen dicht. Ergens, tussen hier en daar en hier, doet hij zijn ogen dicht. En met een bevroren glimlach op zijn gezicht, neemt de waal hem mee richting zee. A golden boy with a purple heart. Row, row, row your boat gently, gently.